Met de invoering van de wet maatschappelijke ondersteuning, de jeugdwet, de wet langdurige zorg en de participatiewet krijgen gemeenten er veel verantwoordelijkheden bij. Ook voor burgers verandert er met deze wetten het nodige. Partour is daarom in opdracht van de provincie Friesland bezig om een zogenaamde vrijwilligersacademie in het leven te roepen. Met deze academie hoopt Partour ondersteuning te kunnen geven aan vrijwilligerswerk in de breedste zin van het woord. Nou, de academie richt zich op vrijwilligerswerk en mantelzorg, dus de hele informele zorg en het brede vrijwilligerswerk. En die gaat zich bezighouden met het bundelen van alle expertise en trainingen op dit terrein wat er in Friesland op dit moment plaatsvindt. Waarom moet zo'n academie er komen? Er heeft twee redenen. De eerste reden, nou, er staan de kranten en het nieuws staat er ook wel vol van. Er wordt een groter beroep gedaan op het vrijwilligerswerk en op de mantelzorgondersteuning. Dus we zeiden van ja, wanneer dat beroep groter wordt en je wil wel de kwaliteit ook overeind houden of zelfs de kwaliteit verbeteren, dan moet je ook gaan investeren in de toerusting van het vrijwilligersveld en de mantelzorgers in Friesland. Anderzijds is dat er op het moment, want er wordt al heel veel georganiseerd in de provincie door lokale aanbieders, door welzijnsinstellingen, zorgaanbieders. Maar het is heel lokaal en heel versnipperd, waardoor er ook heel veel niet doorgaat. Of juist dubbel wordt georganiseerd. Dus het is enerzijds meer samenwerken op het terrein en anderzijds een grotere behoefte die ontstaat waar de academie een antwoord op wil geven. Ja. Dus eigenlijk daar waar de zorg die gedecentraliseerd wordt en ja. dus daardoor meer vrijwilligers nodig zijn, gaan jullie juist weer centraliseren? Ja, zo lijkt het wel, maar dat is niet de bedoeling. Want het is wel een provinciale academie, maar de academie gaat geen gebouw worden met leslokalen, met een instituut, nee. Er zijn in de gemeente lokaal dorpshuizen, zorgaanbieders met locaties, schoolgebouwen die 's avonds ook leeg staan. Dus het is juist de bedoeling om de trainingen en de workshops heel lokaal aan te gaan bieden. Die vrijwilligersacademie, voor wat voor soort mensen is die bedoeld? Nou, uit het haalbaarheidsonderzoek is gebleven, je kunt het vrijwilligerswerk eigenlijk in drie categorieën opdelen. Binnen de transities heeft dat drie doelstellingen. Het versterken van al het zorggerelateerde vrijwilligerswerk, dus de mantelzorg, maar ook de vrijwilliger die in een verzorgings- of verpleeghuis of juist in een thuissituatie kwetsbare mensen helpt. Je hebt een groep vrijwilligers, nieuwe vrijwilligers, die onder de participatiewet vallen, die straks een tegenprestatie, wat we overigens geen vrijwilligerswerk noemen. Ik hoorde afgelopen dinsdag het woord moedwilliger, vond ik ook wel een hele leuke. Dus die mensen beter gaat toeristen om straks hun taken ook goed te kunnen doen. En we hebben het brede vrijwilligerswerk, dus allemaal besturen van dorpsbelangen, van buurthuizen, van dorpshuizen, sportverenigingen, musea, waarbij je meer kunt denken aan trainingen op het gebied van fondsenwerving of het vinden en binden van vrijwilligers, hoe je dat als bestuur aan kunt pakken. Dus dat zijn de drie pijlers waarop de vrijwilligersacademie straks is gestoeld. Je zit er met die nieuwe participatiewet natuurlijk. Gemeenten zetten steeds meer bijstandsgerechtigden aan het werk. Ja. Niet iedereen komt dan op de plaats waar die denkt van nou, dit is geschikt voor mij. Nee. Maar dat heeft natuurlijk ook te maken met het gebrek aan opleiding. Ja, het is natuurlijk niet alleen opleiding. Ik ben heel blij dat gemeenten over het algemeen kiezen om juist wel te proberen op de motivatie van de bijstandsgerechtigden in te gaan en juist daar een klus bij te zoeken. Maar je kunt je wel voorstellen wanneer je heel lang uit het arbeidsproces en ook uit het maatschappelijk proces bent geweest, dat bij bepaalde werkzaamheden enigszins opgeleid of in ieder geval taakgerelateerde werkzaamheden daar wat meer kennis over op te doen. Want het is ook geen partouracademie. Het is niet het wordt een nieuwe organisatie, een samenwerkingsmodel. Het is niet de bedoeling dat de academie het werk van de instellingen allemaal over gaat nemen, maar juist gebruik maakt van de expertise die er nu al is, maar dat meer gebundeld en meer gecoördineerd uit gaat zetten binnen de provincie.